Dat zegt advocaat Bertie Braam. Hij beseft dat de bekende honkballer niet boven de wet staat. Het gaat allemaal nog om die discussie die afgelopen zondag plaatsvond. Bij controle van de trailer van de groep Alegria, die was gehuurd door Kenny Jansen, zei de politie dat hij niet voldeed en niet mocht deelnemen aan de carnavalsoptocht. Gevolg was een enorme vertraging en Kenny Jansen heeft zich bij verschillende media uitgesproken. Hij zegt dat er een geheime agenda is om hem te treffen. Dezelfde trailer heeft wel bij de kindercarnaval en de tienerparade meegedaan. Dus waarom bij hem zo'n zware controle? Als alle trailers zo zwaar gecontroleerd zouden worden, was er helemaal geen carnaval. Al dus Jansen. Zijn advocaat Bertie Braam laat weten dat Kenny Jansen niet de indruk heeft willen wekken dat hij boven de wet staat of dat hij een bedreiging heeft geuit. Het is een Joe Curaçao die van zijn land houdt en goed wil doen voor Curaçao, maar wel benadrukt dat er iets vreemds aan de hand is geweest bij die controle. Aldus Braam.